Op 20 november was dat een klant hier geweest. En hij heeft 99,75 eurocent gepind in plaats van 9,75 €. Aziz is dus al enkele weken op zoek naar deze klant. Maar helaas lukt het hem niet om die te vinden. Hij heeft het aan al zijn vaste klanten gevraagd, de bank gebeld en online een oproep geplaatst. En had ik een tekst geschreven, had ik op Facebook gestopt. En ik hoop dat iedereen dat gezien. Maar ik wacht nog steeds. Maar ik heb nog geen reactie van niemand gehoord. Dus mocht u 90 euro missen, ga dan snel even langs bij de slager van Aziz op de Jan-Pieter Heijenstraat. Ik wil graag even doorgeven voor iedereen. Want jouw geld is jouw geld, mijn geld is mijn geld. Ik wil gewoon 90 euro aan die klant teruggeven, anders kan ik goed slapen. Ja.